Wij zijn de Elfstedenroeiers en die bestaan nu 3 teams. Dat zijn de Tuno's uit Dijnem, de Taki uit IJmuiden en de Waterheks uit Haas. We roeien met 8 en een stuurman, maar we zijn totaal met z'n 30 roeiers en we wisten ongeveer om 3 uren. En het gaat nou wat sneller, want we hebben nou voor de wien, maar eerst hebben we alles in de wien. Juist wie het net zo lekker was, juist wie het heel koud. Hoe is het doegong? Nou. Ja, toen ben we hoe de slette maat spookt. En de jongens zijn een beetje verdwaald op een morgen. Toen werd het helemaal donker en toen wisten we net waar we heen moesten. Het reinde de hele tijd en het was koud en nou. Wij in de ambulanceboot, die had nog hele zoektochten om de ploeg die verdwaald weer te vinden. Uiteindelijk ben ze op eigen mannenkracht in Staren beland. Maar dat weer wel sensationeel gebeurd. Ja, absoluut. We zijn vanaf gistermorgen 9 uur zijn we vertrokken. En vanaf toen zijn we dus onderweg. En geen mof van ons, zeg ik. Nee, dat hoeft niet. Nee, de bloedsomloop is zo goed dat gaat heel prima. We hebben ook vannacht zonder handschoenen kunnen varen en dat gaat best. S'nachts doorgaan. Ja, dat is nou eenmaal de manier waarop wij die tocht varen, zoals de Elfstedentocht is. Dag en nacht door, dus non-stop. Dat is de lol. Heb je nou wat vertraging op rond begreep? Ik het nog inhalen? Nee, dat wordt hem net meer. We zijn lang blij dat we zo'n 4K winnen. En we gaan in 36 hoe gaan we die tocht doen. En om nou weer, als we nu nog naar het dak gaan, dan zijn we vannacht om 12 uur, misschien nog wel later, ben we gewoon in Leeuwarden. En dan gaan we dus 2 keer de nacht in, maar windkracht zon. En dat vinden we eigenlijk een beetje te gek. Hoor je het nou een beetje gezellig op zo'n liedse woord? Oh, jij staat wel tegen achterin.